Die bijgelovige enkele mededelingen. Vandaag de 11e zondag na Pinksteren. Op de Heilige Lodewijk vandaag. Maandag door de week met de gedachtenis van de Heilige Severinus, Paulus en Martelaar. Dinsdag de Heilige Josephus Galassans, beleider. Woensdag de Heilige Augustinus, bisschop en kerkleraar, kerkvader eigenlijk. Een kerkvader is een kerkleraar die de apostel gekend heeft, of de discipelen van de apostel, of eigenlijk nog de leer, of de leerlingen van de apostel gekend heeft, dus de kerkleraars van de eerste eeuwen. En hij is de grootste, Sint-Augustinus, van alle kerkvaders. Donderdag de onthoofding van de heilige wonderdoper, met de gedachtenis van de heilige Sabina Martelares. Vrijdag de heilige Rosa van Lima, maagd in de orde van Dominicanen, gedachtenis van de heilige Felix en Odactus, martelaren. De heilige Rosa is de patrones van Latijns-Amerika. Zaterdag de heilige Raimondus Nonatus, beleider. En komende zondag, de 12e zondag na Pinksteren. We hebben juist de tijd gehad voor 5 mannen. Dat is een grote genade. Ik probeer nog een vierde tijd te organiseren. Voor vrouwen, want er is nog iemand die de tijd wil volgen. Dus ik zoek naar nog een andere persoon. Dat er nog een paar personen zijn voor de retraite. De tijd heeft voorrang wegens de dieptegang en de grote genade die het teweeg brengt. Dus we worden geconfronteerd met de belangrijkste geloofswaarheden en feiten die het meeste ons geloof voeden en ons bovennatuurlijk leven voeden. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, amen. Dan gelovigen, in het evangelie van vandaag zien we Jezus weer een mirakel doen, namelijk van een doodstomme. En we zien dus dat we vragen ons af, Jezus had hem kunnen genezen door, zoals de mensen vragen, door gewoon handoplegging. Want ze brengen de doofstomme naar hem, opdat hij zijn hand zou opleggen. Dus natuurlijk een ritus, maar die duidt dat hij iets doet. Een hand is een symbool van het handelen. Dus dat hij iets doet als hij geneest. Jezus doet veel meer, en eigenlijk had hij die handlegging ook niet nodig. Bijvoorbeeld in Cana, vermits hij God is, heeft hij een hoop, ik weet niet hoeveel water, in wijn veranderd zonder het aan te raken. Gewoon door een acte van zijn wil. En zij vult ze met water en dan laat de ceremoniemeester proeven. En hij proeft, het was wijn. Maar Jezus doet hier een ganse ceremonie, een beetje mysterieuze ceremonies, en er zijn verschillende redenen voor. Ten eerste wil hij het geloof levendiger maken, van de omstaanders ook. Want die man zelf had al geloof, want daarom kwam hij naar Jezus. Maar hij wil in het algemeen het geloof oppikken van nog vergroten van de zieken, en ook van zijn vrienden en omstaanders. Want een mirakel komt meer tot uiting als er meer bepaalde rites aan vooraf gaan en begeleiden, omdat dan er meer aandacht op gevestigd is. Dus meer aandacht vestigen op het feit. Dus als hij allerlei dingen doet, kan mensen zeggen, wat gebeurt er? Opdat ze zouden
zien nadien het resultaat. Bovendien zijn die handelingen symbolen. En hij wou laten zien, door die verschillende ceremonies, dat het moeilijk is om de stomheid en de doofheid van de geest te genezen. En het was toch een stomheid en doofheid van het lichaam? Ja, maar iemand die een beetje nadenkt en die ingeleid is, die weet heel goed dat alle miserie komt van de zon. Moest er geen zonde gebeurd zijn door mensen of engelen, was alles perfect in orde. Geen ziekte, niks. Aardsparadijs en dan hemelsparadijs. En alle miserie komt van de zon. De ziekte is een miserie, dus die komt van de zonde. De zonde is de oorzaak van de ziekte. En vermis er een verband is tussen de twee, is er ook een soort gelijkenis tussen de twee. Dat is bijna onoverkomelijk. Vuur veroorzaakt warmte en verbranding, dat is ook iets waar men is. Als het vuur veroorzaakt iets dat op het vuur gelijkt, enzovoort. Dus een oorzaak veroorzaakt een effect dat gelijkenis vertoont met de oorzaak. Dat betekent dat de ziektes eigenlijk uitdrukken wat de zonde is. Of het gevolg van de zonde. Wat de zonde in de ziel veroorzaakt. Ja? Je hebt allerlei soorten ziektes. Je hebt ook allerlei soorten zonden. Wel, hier is het een gevaarlijke ziekte. Namelijk doofheid en stomheid. Als je geestelijk doof bent, dan hoor je niet meer de stem van God. Dan wil je ze niet meer horen, want dat is de zonde. Want de zonde is altijd weten zijn willens, anders is het geen zonde. Je wilt God niet meer horen. Als je niet meer wilt horen, hoe kan je dan nog genezen? Dat is zeer gevaarlijk, want dat kan een zonde zijn tegen de Heilige Geest die onvergeeflijk is. Wat zijn zonden tegen de Heilige Geest? Dat zijn zonden tegen de barmhartigheid. Rechtstreeks. Want alle zonde die wordt vergeven door de barmhartigheid van God, die oneindig is. Maar als men de barmhartigheid zelf afwijst, en alle middelen van barmhartigheid afwijst, hoe kan een zonde nog vergeven worden? Want je verwijst... Bij wijze van spreken de vergiffenis van de zonde af. Hoe kan het dan vergiffenis zijn als je de vergiffenis afwijst? Dan is het onvergeeflijk. Want je wilt geen vergeving. De zonde die geen vergeving wilt, is onvergeeflijk. Ja. Maar niet door God. Want God wil vergeven door de mens en de engel die zich afsluit. Dus doofheid is zeer gevaarlijk. De doofheid van de ziel. En omdat Jezus zoveel ceremonie doet om te tonen dat het een gevaarlijk geval is. Dat meer vraagt dan een gewoon ziekte die genezen wordt door gewoon hand opleggen. Hier gaat hij allerlei ceremonieën doen. Hij wil tonen wat er in de ziel is. Die ziekte beduidt een ziekte in de ziel. Niet noodzakelijkerwijs van die persoon, maar in het algemeen van de mensheid. En stomheid... In de ziel betekent, ik wil niet bidden. Ja, als je niet wilt bidden, hoe kun je dan genade? Wie niet bidt, gaat zeker verloren. Wie niet naar God wil luisteren, gaat ook verloren. En die wil niet bidden, gaat ook verloren. En als je de twee hebt, dan is het nog erger. Ziet je? De geestelijke doofheid en stomheid, dat is zeer gevaarlijk. En dan krijg je dus iemand die God niet meer verloren, dat is een verstokte zondaar en dat gaat naar de hel. Als er een doodzonde is, plus verstoktheid en gesterfd gaat naar de hel. Doodzonde plus verstoktheid is de hel. Dus degenen die doof zijn voor het woord van God. De duivel die zorgt ervoor, die probeert ons doof te maken voor God. En die wil dat we onze mond houden, dat we niet meer bidden. Hij wil ons verhinderen om te bidden, om naar de hemel te roepen om hulp. Een derde reden waarom Jezus die ceremonie doet, al die ceremonieën die we gelezen hebben in het evangelie, om die zieken te genezen, dat is om te tonen hoeveel eerbied de ceremonieën van de kerk verdienen. Want diezelfde dingen die Jezus gedaan heeft,
Die gaat de kerk doen bij het doopsel. Dus de priester gaat blazen in het gezicht en hij gaat zeggen, Effeta, hè, zoals Jezus, open u. En dan gaat ook speeksel toepassen op de dopeling. Enzovoort. En dat zijn dus de, voor de hoeveel eerbied dat we moeten hebben voor de sacramenten, in het bijzonder doopsel in dit geval. Want Jezus zelf, God zelf, heeft het willen doen op die manier. Dus die doofstomme helpen. Wat deed dus Jezus concreet om deze genezing te bewerkstelligen? Want dan is het interessant om te zien, wat zijn dan die ceremonieën? Want die ceremonieën doen ons het probleem kennen van de zon. Wel, eerst apprehendens eum de turba se orsum. Hij neemt hem apart uit het volk. Dat betekent dat de verstokte zondaars of de zondaars die verhard zijn, die zullen niet bekeerd worden als ze ze niet uit het tumult van de wereld trekken. En uit de gelegenheid tot zonde, en dat ze zich bijvoorbeeld een beetje apart houden of in een retraite gaan, zodat ze beter uiteindelijk God kunnen horen spreken. Want de doofheid die wordt genezen door luisterbereidheid, tegenovergestelde, luisteren. En God spreekt alleen in de stilte. Natuurlijk was dat geen stilte, maar Jezus beduidt dingen. De symboliek, die, want hij weet het evangelie gaat overal, in alle tijden, alle plaatsen verkondigd worden. Er zit een symboliek in die door de kerkvaders wordt uitgelegd. Dan steekt hij de twee digitos, wijsvingers, in zijn oren. Deze mysterieuze handeling betekent dat door de gaven van de Heilige Geest wordt genoemd de vinger Gods, de wijsvinger Gods. Digitus Dei Altissimi. Digitus is de wijsvinger. Paterne Dextre, van de rechterhand van de Vader. God opent daarmee de intelligentie, want het oren symboliseert het verstand. Want het verstand functioneert door de zintuigen. Dus de oren vertegenwoordigen het verstand, want natuurlijk het verstand kun je niet bereiken, want het is een geest. En aan de hersenen, die zitten in de hersenpan. Dus door de oren aan te raken, beduidt hij de intelligentie, het verstand van de mens, om zijn woorden te begrijpen en de genade om zijn voorschriften uit te voeren. Opent de oren door de Heilige Geest. Dus de vinger Gods wordt ook in de Heilige Schrift gebruikt als een symbool van de macht van God. Die hij alleen de verharde zondaars kan bekeren. Op voorwaarde ergens nog goede wil vindt, want dat is een voorwaarde. De genade doet het werk, maar de goede wil is een voorwaarde. Zonder voorwaarde kan de genade niks doen. Dat is een voorwaarde, fundamentele voorwaarde. Het expubens tegigit linguam eius. En hij maakt zijn speeksel en met zijn speeksel raakte hij de tong aan van de zieke. Het speeksel dat Jezus gebruikt, en waarmee hij dus de tong van de stomme aanraakt, de stomme, dat is iemand die niet kan spreken dus, dat symboliseert de wijsheid van God. Die, wanneer ze onze tong aanraakt, ze losmaakt en haar het geloof doet belijden en prediken. In Jezus alles heilig en gezond, dus Jezus had geen enkele ziekte mee, ze was vrij van de erfzonde. En al wat in Jezus, van Jezus, er is heilig en er is heilzaam. En er is in staat om goed te doen. Zijn vingers openen de oren
en zijn speeksel bevrijdt de tong. Bevrijdt de tong is een manier van spreken natuurlijk. Natuurlijk, als men doof is, kan men moeilijk leren spreken, dat is evident. Ik heb al gemerkt dat er een soort tweede mirakel eigenlijk, enfin een derde mirakel, plaatsgrijpt. Doven doen horen is een mirakel. Een tong losmaken en dat hij kan spreken is een tweede mirakel. Maar een derde mirakel is dat hij spreekt. Want hij spreekt Hebreeuws van de tijd. En hij heeft het nooit gehoord, want hij was doof. Hoe kan hij een taal spreken die hij nooit gehoord heeft? Ik heb erover nagedacht. Dus die man begint te spreken en rekt hij, dat wil zeggen, juist. En juist spreken is niet gemakkelijk, hè. Probeer dan de Fransen de ei te doen uitspreken. Probeer dan de Fransman Vlaams te leren. Rrr, daar heeft hij jarenlang moeilijkheden mee, zal het nooit leren. Dus een taal leert je als je kind bent en nadien kan het fataal zijn, kun je niet meer in staat zijn om een taal te spreken. Deze man heeft nog nooit iets gehoord. En plots begint hij vloeiend de taal te spreken. Dat is toch ook een wonder? Dat is ingestorte kennis. Dus eigenlijk doet Jezus drie mirakels. Tegelijkertijd. Suspiciens in cherum. En dan kijkt hij naar de hemel. Hij kijkt naar de hemel om te beduiden dat het van God komt. Hij heeft in zich het niet nodig om naar de hemel te kijken, want hij is God. Maar natuurlijk zoekt hij symbolisch om de mensen te leren, want ze weten nog niet dat hij God is. Ze zien daar een mens. Ze zien de tweede persoon in zijn menselijke natuur, maar ze zien de goddelijke natuur niet. En om te beduiden dat het van God komt, kijkt hij naar de hemel, waar hij zegt dat God de Vader woont. Onze Vader die in de hemelen zijt. Hij kijkt naar God om te vragen, dit mirakel te vragen, om God te danken. En hij doet dat vaak om, als hij op het punt staat, een mirakel te doen, om te leren dat al de heil en al de hulp van boven komt, van God. En dat we ook aan God alle dank moeten zeggen. En vooral voor de bekering van de zondaars. En dan in Jemowit, hij zuchtte. Kijk eens, dat is al de vijfde activiteit die hij uitoefent. Voor één zieke. In Jemowit, een zucht. Die zucht van Jezus, dat is een zucht van levendige medelijden heeft. Hij zucht. Medelijden. God heeft een oneindig medelijden. Het hart van Jezus, dat is het symbool van de liefde, de ganse liefde van Jezus, oneindig. En die wanneer hij de miserie ziet, de ellende van de mens, dat hij daar is goed aan doen. En hij kan alles doen. En hij toont daarmee dat wij ook moeten medelijden hebben met de miserie van onze medebroeders. Met onze naasten. En dat wij moeten de hulp vragen van God om de naasten te kunnen helpen op een fatsoenlijke manier. We moeten eerst onszelf vullen en dan kunnen we met genade en met heiligheid en met goede werken en met verdiensten en dan kunnen we de anderen helpen. Je kunt alleen maar geven wat je hebt, je kunt niet geven wat je zelf niet hebt. Dus zorg dat je heilig bent en dan kun je dus des te beter andere mensen helpen. En dan zegt hij, ten zesde, effeta. En in de Latijnse tekst zegt ad aperire, want het is een Hebreeuws woord. Een Syrisch woord, dat Syrisch van die tijd, het Syriac, dus het Hebreeuws dat daar gesproken wordt. Dat wil zeggen, open u. Open u. Dat wil zeggen, de oren moeten zich openen. En hij heeft juist naar boven gekeken, dus hij heeft aan de genade van God bekomen. En dan zegt hij, open u, dus met die kracht van God, geneest hij die oren en die natuur gehoorzaamt hem.
de natuur van die mens, zijn menselijke natuur, zijn gezondheid, is daar, dus zijn ziekte geneest. Het staat hem onmiddellijk, gingen zijn oren open, dat betekent hij oorde, en werd zijn tong dus verlost, en begon hij recht, dus juist te spreken. Dus dat is die drie mirakels waar ik het over had. En die gebeuren dus na deze zes ceremonies van Jezus. Die waargelovigen, welke les kunnen wij daaruit trekken? Wel, we zien daar verschillende deugdzame mensen aan het werk, waar wij kunnen gaan leren. Ten eerste de vrienden van een doofstomme. Die geven ons drie voorbeelden. Ten eerste hebben ze medelijden met de man, want ze zorgen voor die man. Ze brengen hem naar Jezus. Dus wij moeten de mensen helpen voor zover dat wij dat kunnen. En dan vragen ze aan Jezus, want hij kon niet spreken, in zijn plaats vragen ze om zijn hand op te leggen, om te genezen. Dus wij moeten bidden voor onze naasten. God vragen om de mensen te helpen, bidden voor onze naasten. En dan, nadien, zie je dat ze na het mirakel, dat ze God bedanken. Amplius admirabantur. Ze waren in bewondering en zeiden, hij heeft alles goed gedaan. Dus God bedanken en loven. En dan zien we de deugdzame gedrag van die doofstomme, van die zieken. Ook weer drie goede voorbeelden. Hij is gewillig voor de genade. Hij gaat naar Jezus. Dus hij staat open voor God. Hij gaat naar God om zijn miserie te laten verzorgen. Vervolgens, als hij dan genezen is, dan looft hij God met de anderen. Dus dat is ook een voorbeeld dat wij ons lichaam, onze zintuigen, in ons zijn moeten gebruiken om God te loven. En dan bedankt hij God voor de bekomen genade. En dan natuurlijk het gedrag van ons lieve Heer. Er zijn ook weer drie punten die we kunnen navolgen. Navolging van Christus. Hij doet goed aan die mens. Dus wij moeten zoveel mogelijk goed doen aan de mensen, voor zover het in onze macht is. Hij ging transiit benefaciendo et sadabat omnes. Hij ging weldoende rond en hij genas allen. Ten tweede, hij richtte zijn ogen naar God om hulp te vragen. Maar God, dus dat toont eigenlijk niet nodig. Het is om ons een les te leren, een heilzame les. Zoals ik zei, dat wij, wanneer wij iets belangrijks gaan doen, dat wij God om hulp vragen. Dus een lofwaardige gewoonte voor ieder werk, belangrijk werk, een kruisteken te maken. Dat is ik weet niet dat u dat nog doet, maar dat is wel een gewoonte in de katholieke wereld. Als wij dat niet meer doen, dan is er toch iets dat we hebben laten vallen. Dat moet je niet doen. Als wij een belangrijk werk verrichten, een kruisteken maken. Niet alleen 's morgens, 's avonds voor na het eten, voor het gebed, maar ook als we iets beginnen. Een bepaald werk. Wie doet dat nog? Je ziet soms van die spotlui die kruisteken maken waar ze een prestatie doen. Dat zijn katholieken, meestal van Zuid-Amerika of Italianen of zo. Maar doen wij dat ook? Zijn wij Vlamingen geen gelovig volk? Zijn wij dan minder waardig? Zijn wij dan minder dan zij? Zijn wij dan minder vroom? Zijn wij dan minder katholiek? Dat is toch niet goed? Wij mogen die heilzame praktijken niet laten vallen. Hè? Voor een belangrijk werk moeten we God aanroepen. En dat doet je het best met een kruisteek. Maar er zit geweldig veel in. Duidelijk de vulligheid. De zoon die van de Vader komt. Die neerdaalt in het schoot van Maria. De heiling van de Heilige Geest van links naar rechts. Het kruis. Waar alles goed tot ons komt. De inwoning van de heilige vuldigheid. Eén God, want je zit in de naam. Niet in de namen. Je
Je zegt drie personen en je zegt in een naam. Dat betekent één God en drie personen. Dus het is geweldig. Het kruisteken dat is heel kort. En daar zit de belangrijkste geloofsvaardigheden in. En Jezus dus die riep God aan voordat hij een belangrijk werk verrichtte, namelijk een zieke genezen. En dan, in al wat we doen, alleen maar de glorie van God zoeken. En niet ons eigen plezier, onszelf zoeken. Want Jezus bijvoorbeeld op het einde zegt hij, je moet daar niet over vertellen, dus hij geeft een les van nederigheid. Percipitilis, hij zei toen, hij dronk aan dat ze het aan niemand zouden zeggen. Maar zegt de tekst, hoe meer hij verbood te zeggen, hoe meer dat ze erover spraken. Nou goed, dat kan hij niet aan doen. Maar hij bedoelt daarmee dat wij het niet moeten doen om geëerd te worden door de mensen. Maar gewoon om goed te doen en omdat we het moeten doen. En als het dan toevallig door de mensen wordt opgemerkt, ja, dan is dat zo, maar we doen het niet daarom. Begrijp je? Dus, dierbare gelovigen, laat ons door al deze mooie lessen die we vandaag de Heilige Geest en de Heilige Kerk ons geeft, dat goed proberen te begrijpen, te mediteren met Maria, laten indringen in ons hart en in praktijk te brengen en zo ons heil te bewerken. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen.